Rapport over vervuilde dijk Perkpolder zal bij omwonenden slecht vallen, denkt Rijkswaterstaat. Ik denk dat als ze zien dat verwijderen daar niet zo goed uit de bus komt, dat ze dan teleurgesteld zijn. En verder vandaag. Besmettingen op 25 scholen. En teler geeft uien bijna weg. Goedenavond. Het afgraven van de verontreinigde dijk bij Perkpolder is niet de oplossing van het probleem. Dat is een van de conclusies van een rapport dat Rijkswaterstaat heeft laten opmaken. In de dijk zit vervuilde grond en de vervuiling lekt naar buiten. Dus heeft de Rijkswaterstaat een aantal oplossingen op een rij laten zetten. Rijkswaterstaat zit al sinds 2015 met het probleem van de vervuilde grond in de Maag. De grond was op papier schoongemaakt door verhitting, maar er bleken nog allerlei vervuilende stoffen in te zitten die naar buiten sijpelen. Omwonenden en landbouwers maken zich zorgen over die vervuiling. Rijkswaterstaat gaat ervan uit dat er geen direct gevaar is voor mens, plant en dier, maar wil de verontreiniging beheersen. In het kort zijn er nu 3 scenario's. 1 is het isoleren van de kwelsloot, dus een dammetje erin, het waterloos op de Westerschelde. Tweede is een drainage onder de TGG afvoeren via een riool naar de Westerschelde. En de derde die we verder gaan uitwerken is het volledig verwijderen. Maar dat volledig verwijderen stuit op zoveel problemen dat het eigenlijk geen reëel scenario is. Het zou jaren duren, het natuurgebied zou zwaar belast worden en de afgevoerde grond zou eigenlijk nergens naartoe kunnen. Maar het zou wel de vervuiling helemaal wegnemen. Een hele lastige keuze. Die afweging maak ik niet, omdat de keuze ligt dus bij de bevoegde gezagen, Rijkswaterstaat, Waterschap en de gemeente Hulst. Die moeten daar de uitspraak over gaan doen. Ik moet zorgen dat ze rapportages hebben die begrijpelijk zijn op basis waarvan ze die keuze kunnen maken. Halverwege volgend jaar moet er een scenario liggen dat klaar is om uitgewerkt te worden. Ik praat erover verder met verslaggever Pim van den Bergen. Ja, Pim, dus in 2 van die scenario's, ik moet even spieken hoor, blijft de grond liggen, wordt de vervuiling via de sloot achter de dijk of via het riool afgevoerd. En het scenario dat de vervuiling helemaal weghaalt, dus afgraven, wordt wel meegenomen, maar heeft weinig kans. Hoe denk jij nou dat de omwonenden en de landbouwers daar naar deze scenario's kijken? Zouden we willen vragen vandaag, maar dat kon niet, want zij hebben die rapporten nog niet gehad. Rijkswaterstaat heeft besloten om deze rapporten via de media naar buiten te brengen. Ja, ik denk wel dat ik kan stellen dat deze mensen er alles aan zullen doen om alsnog die grond afgegraven te krijgen. Ja, dat willen ze het liefst. Maar goed, als overheden anders beslissen, wat dan? Ja, dan volgt ongetwijfeld de gang naar de rechter. En wanneer die beslist dat de middelen die Rijkswaterstaat over een tijd besluit in te gaan zetten niet voldoen aan de wet bodembescherming, ja, dan denk ik dat dat afgraafscenario wel eens het enige scenario zou kunnen zijn wat overblijft. We gaan het afwachten. Dankjewel, Pim. Sinds de scholen in Zeeland weer zijn begonnen vorige week zijn op 25 basisscholen en middelbare scholen coronabesmettingen geconstateerd. Het beeld in Zeeland is vergelijkbaar met de rest van het land. Het onderwijs blijkt een belangrijke verspreidingsplek voor het coronavirus. De coöperatie Primair Onderwijs Zeeland is ook niet verrast door de besmettingen. Ze waren erop voorbereid, zeggen ze. Een motorrijder is vanmiddag om het leven gekomen na een ongeluk in Nieuw- en Sint-Joosland. De motor botste op de lange weg met een auto. Brandweer en traumahelikopter werden opgeroepen, maar het slachtoffer overleed ter plekke. De identiteit van de motorrijder is nog niet bekendgemaakt omdat de familie nog moet worden ingelicht. Als teler Marijn Uitenwillige uit Sint-Kruis zijn uien verkoopt, krijgt hij 4 cent per kilo. Hij maakt dan verlies, want dat is 6 cent onder de kostprijs. Hij komt daarom zaterdag met een actie om aandacht te vragen voor de lage uienprijzen. Nou ja, goed, om toch een klein beetje van de buikpijn af te komen, hebben we gedacht van ja goed, dan gaan we maar gewoon voor de prijs die wij normaal, als we die zouden krijgen, dan hadden we wel een mooi inkomen per hectare. Gaan we onze uien ter beschikking stellen aan de consument rechtstreeks. Door een raapdag te houden. Dus iedereen is welkom om uien te komen rapen. Aanstaande zaterdag mogen mensen voor 25 cent per kilo dus zelf uien komen rapen. De uienprijs ligt dit jaar lager omdat het aanbod van uien is toegenomen. Het zorgt ervoor dat Uitenwillige volgend jaar minder uien gaat verbouwen. De politie is klaar met het onderzoek bij de woning aan de Noordweg in Biggenkerken, waar gisteren een man door geweld om het leven is gebracht. Er is ook uitgebreid onderzoek gedaan bij het huis van de man die daarvan verdacht wordt, een 36-jarige Middelburger.
De politie laat weten dat hij donderdag wordt voorgeleid aan de rechtercommissaris. De verdachte en het 67-jarige slachtoffer zijn bekenden van elkaar volgens de politie. Het motief zou gezocht moeten worden in de relationele sfeer. Gisteravond was het Nederlands kampioenschap oestersteken in Ierseke. En deze Joost Deurlo uit Bruinisse won. Bij het oestersteken is het cruciaal dat de oester zo snel en zorgvuldig mogelijk opengemaakt wordt. De jury let daarbij op schelpgruis in de oester. Je krijgt minpunten als er gruis of schilfers achterblijven. Een perfecte oester is volledig geopend en meteen klaar om op te eten. Deurlo mag Nederland vertegenwoordigen bij het wereldkampioenschap. Dat is later deze maand in Ierland. Het strand van Oranjezon bij Vrouwenpolder wordt het eerste groene strand van Zeeland. Een duurzaam strand waar handmatig wordt schoongemaakt bijvoorbeeld en vogels worden beschermd. De bedoeling is om in Nederland 200 kilometer strand groen te maken. Ik denk dat we in Zeeland toch wel een heel groot stuk kunnen doen. Ik denk dat we eigenlijk alle stranden wel aardig mee kunnen krijgen. Waarom is groen zo belangrijk op het strand? Je kan er nog steeds gewoon met je handdoekje gaan liggen. Dat willen we inderdaad gewoon houden. En wij zien het eigenlijk vooral als meerwaarde dat er meer natuur is op stranden. Een klein voorbeeld, ik was net op Westerschouwen. Ik heb ze vanochtend helaas niet gezien, maar van de week zijn ze wel gezien. Je gaat er lekker naar het strand toe, je bent er lekker aan het wandelen en in één keer lopen voor het strand loopt een 4-tal flamingo's rond. Dat was van de week zo. Nou, dat is volgens mij een hele leuke extra waarde van je stranddag lijkt me. En door meer ruimte voor natuur te creëren ga je dat ook steeds meer zien. Eind van de maand wordt het strand bij Oranjezon officieel benoemd tot groen strand. En daar komt dan ook een bijbehorende groene vlag te hangen. Niet te verwarren met de blauwe vlag en alle kleurenvlaggen van de strandwacht. Het is een winkel en een leslokaal en een stageplek en een workshopruimte. In het centrum van Middelburg zit sinds kort Van Voor. Een initiatief van de praktijkschool Het Bolwerk uit dezelfde stad. Ontstaan vanwege de coronacrisis. Goedemorgen. Hallo, goedemorgen. Goedemorgen. Dit is Jeffrey. Hij werkt in Van Voor, een nieuwe winkel van praktijkschool Het Bolwerk in Middelburg. Of nou ja, winkel dekt misschien niet helemaal de lading. Het idee is dat we hier producten van onszelf kunnen verkopen die we zelf maken. Maar daar kunnen we geen hele winkel mee vullen. Dus hebben we de ondernemers om ons heen gevraagd ook een stukje van de winkel te vullen. Ook bijvoorbeeld 2 dagbestedingslocaties. En nu in de zomervakantie kunnen onze leerlingen hier als zomerbaantje terecht. Als straks de school begint volgende week kunnen ze hier stage lopen. En we gaan dit eigenlijk ook gebruiken als praktijklokaal. Dus we kunnen hier ook weer dingetjes gaan maken voor de verkoop in de winkel. Was het €9,95 alstublieft? Ik wil graag binnen. Ja, komt eraan. Hoe vind jij het om hier te werken? Ja, leuk, om ook met andere klanten bezig te zijn. En om spulletjes netjes neer te zetten vind ik ook wel leuk. Dat is wel leuk om te doen, ja. Ga ik het inpakken voor u? Het idee is het afgelopen jaar ontstaan. Het is eigenlijk een beetje ontstaan in de coronatijd. We hadden dan weinig plek voor stage lopen. En veel zaken werden theoretisch. Dus we hoopten eigenlijk op iets waar we meer onszelf konden laten zien en praktisch bezig konden blijven. En dan was de winkel een mooie optie. Een kastje. En een fijne dag nog. Doei. Voor het geld dat Jeffrey verdient, heeft hij al een bestemming. Nieuwe fietsen te kopen en hobbyspullen. Echt waar? Ja. En heb je ook al een fiets uitgekozen? Ja. Vertel eens iets. Wat voor soort fiets is het? Mooie gewoon herenstadsfiets, zo te zeggen. En hoe is dat? Hoe voelt dat als je weet Gewoon van... fijn. Ja, dat heb ik zelf bij elkaar gespaard. Ja, vind ik wel fijn wat zelf te hebben. De dag begon mooi met veel ochtendrood. Daarna was er lange tijd wat zon, maar vanmiddag raakte het bewolkt en kwamen er enkele buien bij. Morgen is er ook nog vrij veel bewolking, af en toe wat zon, maar door de dag heen kan er soms ook een bui vallen. En met het weer zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Ik wens u een hele fijne avond.